Vlaanderen. De kaart is ingeschud. Gerrit Buitenmars is aan het mars. Voor onze stadsprins de Maggenhengheid. Gerrit Buitenmars afmars voor Jelle de Eerste. Voorzitter, overig welkomheid wethouder Yvonne Salvino geboren Meijer, als ik goed geïnformeerd ben. Welkom. En die buurman ook in bestuur Kank, heel welkom. Maar Arul ook van harte welkom. Ja, en dan moet ik de strong beginning. Maar we zijn al sterk begonnen, maar ik ga mijn best doen. En ik denk dat ik sterk gewoon beginnen. Want ik heb een groep die in de zaal zit en die gewoon dat ondersteunen. We hebben namelijk de SAP in de zaal zitten. Kijk. En die hebben jubilarissen. Dan heb ik ooit de fout gemaakt dat ik eens keer naar de prinsen ging kijken, maar ze werden pas een jaar later, werden ze pas SAP-lid. En het is 6 keer 11 jaar geleden. Hij is helaas niet meer omgekomen. Prinsen nu in 58. Ben de eerste Lucas. Vier keer 11 jaar geleden, Prinsen nu in 69. Hans tweede Klinkers. Ik heb hem nog niet gezien, maar dat zal ongetwijfeld hier zien. 4 keer 11 jaar geleden, wie het zat, Prinsen 89, Loede Driede, Klein Jans. En helaas ook weer maar ongelost. 3 keer 11 jaar geleden Prins, nu ten 91, Hans de derde Kulas. En daar heb ik wel al met gemaakt. 2 keer 11 jaar, wie het zat, Prinsen 2002, Ramon de Peters. En daar heb ik ook mee mogen maken, zelf een goed gezocht. 1 keer 11 jaar, wie het zat, Prinsen 2013, Max de Eerste van den Einde. Nou, een sterk begin hebben jullie allemaal gehad. Dat kennen we hier. Nou, beste, dan ben ik eens een vraag stellen. Ik weet dat je gisteren de krant gelezen hebt. Karel Vlaanderen heeft je maar gelezen. Maar het is vreemd dat economisch onderzoek naar grote evenementen als vastelovend onontgoede terrein is. Ondanks dat het een eeuwenoude traditie is die de economie hier in het zuiden op slot gooit en in andere deeltjes tot bloei komt. Vastelovend levert veel meer op dan dat het kost. De economen Grosveld en Van Kammershoeven maakten door een balans op de achterkantje van het beerveldje. Het wordt betrouwbaar genoeg om te publiceren in het toonaangevende economenblad ESB. De vastelovend biedt één grote geldmachine te zien. De dik 1,5 miljoen nu die vastelovend vieren, voornamelijk in Brabant en Limburg, boven in 2009 gemiddeld €180 goed per dag. Door de indexering is het ongeveer €222 en dit keer 4 en morgen ongeveer miljoen, dan kan het toch over 1,4 miljard. Onlosmakelijk verbonden met de vastelovend is ook het ziekteverzuim. Jaren geleden ging dat percentage op 15% met een gemiddelde van €400 en 2 miljoen ziektedagen is dat een kostenpost van zo'n €800 miljoen. Hoe de statistieken van de afgelopen 15 jaar eredivisie-seizoenen bleek dat de Brabantse en de Limburgse clubs het de eerste wedstrijd na de vastelovend het beter doen dan in de rest van het seizoen. Dat Fortuna dan ook al voor de vastelovend het begonnen is, sinds gisteren is het dat onderzoek nog niet metgenomen. Verder bleek dat de vastelovend een onbetaalbaar sociaal evenement is
1 op de 3/4 blijvende vriendschap aan overhouden. Als je dus alles plus en min, zien de economen grosveral aan de kans over het erover eens dat er genoeg statistische argumenten zijn om de komende dagen onbekommerd te kunnen genieten van het grootste feest van het zuur. Dat worden de cijfers. En ik vraag heel graag even aan de geluidsman om even een melodieke in te starten. En ze worden onder geplogen en gepest. En als ze helemaal dus geneukt, dan dus ook vergeten. Die riep en het boos niet. Het mensje is zich toch 7 jaar geworden, dus niet zo oud. Maar ze worden geplogen en de kijker, de langsleven, de weet je wat je net gehoord hebt. En weer door de 7 jaar geleden gemeend om een bijzondere prijs te verdienen en te nemen op Marie van der Boos. En dat is een politicus die elkaar is het Nubberwils. En een geheimcommissie, ik hoorde niet over, ik lees het alleen maar voor, hè. Don't kill the messenger. Maar dat hebben er een aantal dingen al gewonnen. De eerste waren zelfs nu nog legendarisch Pieter Meekels. Die grote Tommy Cooper show. Die had het allemaal tegen met de centen. Dat waren Tom Graven in 2008, Benny van Rijswijk, Angelique Frederiks, Pepijn Bie. En het filmpje waar Peter Jansen van bij. En de geheimcommissie heeft weer een motivatie geschreven, gelukkig met de tijd. Vorig jaar hadden we nog een gans derde kandidaat voor de Chapelin Schultz. Zo is het meer op het middelpunt te komen dat een berg airline over Oost-Allenij in geheim kwam. De woordeigenaar en de collega en de gemeente had zo half goed geschoeid dat er voor de rechter moest komen wie het met hem is. Intussen is er ook nog veroordeeld door de rechter op een hoger beroep. Een paar van de artikelingen willen van Oost-Schwandaneke een kerkhof maken. Dat is gelukkig niet gelukt. De dode grijvers worden zo uitgefloten door de musje en Daneke dat die uitscheiden met koelengraven. Ja, en wij is de winnaar in 2024. Ja, wat moeten we daarvan zeggen? Ons oudstadhoes staat nog immer leeg, midden tussen opbloeiende horeca. Maar afgelopen dinsdag stiek balk het nieuws in de gezet. Het Oud Roodhoes wordt volgens de gemeente nu knoppend hart van de stad. Koffie, fris en frit op de meerverdieping. Werken op de eerste verdieping. En trouwen op de driede verdieping. Dat klinkt goed, want als een gezet begint als de zomer begint. En dat is al heel snel. Gaat niks gebeuren in de Gelense politiek. Tenminste, niks moest in de Chapelin Schultersplak voor kunstbedrijven. De politie die in Den Haag dan ganz perfect nou. En dat een jaar lang echt gaat niets. Behalve bezeten over zichzelf. Ja, dat is ook niet hoor. Glanenbroek wordt prachtig. De Roodhoesprok wordt immer gezelliger. En op de Graaf Hei wordt het kanaal op een ongelooflijke manier uitgediept en breder gemaakt. De echte problemen liegen wel in Zittershoes. Nou, Zittershoes. Daar weten ze niet wat ze moeten. Aanhoudend gedonder over de Zwietswijn. Het museum dat 10 jaar geleden met veel bombardie
naar de linie is verwoest. Moet men terug naar de kapittelsport. VND, met aan de boek het eeuwige spook van het gesloopt oud stadhuis, bleef een onoplosbaar probleem. En nu ook nog niet goed te leggen gevrijden over de naam op de Schouwburg, die op de vleugelen van heilige wijn weer een beetje behoest te plegen. En toen hadden zij gezag, en het prikt nog immer op de Schouwburg, maar ik ben iemand uit een kleine stad. Wordt er niks om op te regen als Wijgerstad? Ja, dat wordt er wel. En de nominatie werd. Na de zomer terug van vakantie, op zoek naar de tent op de markt voor de Marcelines en Petrusfeesten. Maar die wordt goed gesteld naar september. Niks te zien op de markt. Zou die dan wel doorgaan? Dat kan toch niet? De Sint-Roos en Oktoberfeesten hangen toch gewoon op alle beul. De MBR-feest van de markt verhoest door de stijnfabriek in Italië. En nu herindeling naar de vakantie, dat kan toch niet? Niks meer zit op het gelend op, maar bij en gelendalen. Komen de dieren van Maas en Mijn en de Griekmaanse geleekborden weer terug. Maar goed, wat klopt, dat moet. Maar ook dat bleek niet te kloppen. Het schoonste feest van Gelijn is verplaatst naar Scheppen. Hoe dat dan ik? Dat willen we gaan weten. Maar we kunnen het goed maken. We zijn toch naar de MPV's gegangen en voor gezellig zon opgegoten. Dank u trouwens, buren Scheppen. Want zo wie je oud gezegd zegt, bijt er een goeie buur als een goeie vriendje. Die steekblik gaan we niet weggooien, maar dat doen we wel samen. Just wie we samen op maandag 10 februari levensgoede stapjes hebben gezogen. In de shoulder trekken we ook weer samen op voor ons stadsrechten. En joh, en ik weet dat je maar aan zult komen. Dit jaar gaat de Scheppen de geschoold pakken. Nog anders. Du bent afgelopen jaar vuil en klein geweest en dat ze zitten heel wel aan de fiets hangen, Andries. Maar du bent ook wethouder van de cultuur van de Wijgerstad. Dus de Scheppen de geschoold is vuur. Andries, houd dat. Ger Butenmars is op Mars. Ja, beste Andries. We staan de geboortedatum en ook de sterfdatum van Marie van de Boogop. En toen was nummer 7, toen zeker wel een geluksgetal. Dus wie deze überhaupt nu koesteren. Want het volgende jaar moesten ze hem weer inleveren. Voor dich, de 7e keer voor de Scheppen de Gescholdersplak, proficiat en we rekenen op dich. Geef de Butenmars en een applaus en zal door Andries Houthakkers. Ja, Verenigde Vlaamse, heel geen even aandacht. Ik sta hier met een wc-bril. En ik zie het raam opkijken en denken ze, dat idee hebben ze van ons gekloten veel week zondag. Maar het gewoon echt al heel erg toelicht. Ik vroeg heel eerlijk Butenmars en Maurice van de kapel. En ik heb gedoorgespeeld dat ik weer terug op de buurt ben. Butenmars, opmars, opmars.
Ja, Vereniging de Vlaarsen. Hoe staat dit laat hier nerven mich, dat is de bode van de burgemeester. Altijd goed gematcht, altijd een glimlach en zo werd het ook. Ja, en jaren geleden ik had de achterklep van de auto van de burgemeester open en toen zeg ik tegen wat heb je dat hier? Ja, ik zeg, de geest me toch niet wijs maken dat de burgemeester zwetvrees heet. Dat als hij naar de wc moet, dat toch even een nieuwe bril op moet komen. Hè? Nee, zei dat, daar zit de ketting van de burgemeester. Kan ze hem openmaken? Kijk. Daar zit de kettingen. Ja, nou vergeet dat ik het pas over gemaakt. Maar weet dat ik de burgemeester de hand ging zetten. Maar dat ga ik niet doen. Ik ga onze stadsprint spraken. Want ik heb ook gaan en ik kan ze ook openmaken. Maar ik denk niet dat ze toen weet wat erin zit. Daarom ze dat toch niet weten. Want de buitenboys oppas voor onze stadsprint Jelle, de eerste en de twee adjudanten. Ja, beste in het land, besteedt onze stadsprint. Mocht ze zelf openmaken. Deze toch een keer of 3, 4 per dag, dus dat kunt helemaal. Kijk. Ja, dan ben jij het adjudanten met je. Kijk hier dan die jongen onder de Vlaarse voet holen. En dan ben overhandigen aan onze stadsprint. Kijk. Kijk, als de vrouwen niet bij is het altijd... Nee, weinig. Goed. Ja, onze erkentelijkheid dat dicht, dat is toch altijd weer zorgt dat de burgemeester, de Grootvos, van plek A naar B gaat, willen voor de gelde erkentelijk zijn. En de onze stadsprins, de jouwmedaille van de Stadsvossenlandsvereniging, de Vlaarse, om te hangen. En, zoals al gezegd, de komende dagen blijven dragen. En misschien dat iemand zit dat dan weer een andere medaille over hergooien. Dat weet ze nooit, maar dan is toch die van geleden dicht in je hart als die van Zittert. Kijk, mogen de stadsprins vragen om de jouwmedaille om te hangen? Dank voor het altijd van aan naar meebrengen van onze Grootvos. Deze jaar worden van Vlaas 2024. Door met geef door. We hebben al vaak genoeg gezegd deze dagen, maar het is wel een feit. Veer hebben de burgemeester, derde is, die hoe Grootvos is, en hoe heb ik het ook gezegd, en die heeft wel vervuld. Vandaar deze medaille. Heel erg bedankt. Heer Vlaarsen, ben je goed? De ceremonies aansteken, we gewoon vastelavond vieren, we gewoon feest vieren. Gerrit de Buitenmars is afmars voor onze prins en onze gedecoreerden.